Familie is een heel wonderlijk samen zijn. Je hebt er niet voor gekozen, maar je moet het er wel mee doen. Dag papa en mam. Mijn vader stierf toen ik 21 was. Mijn moeder stierf 21 jaar later. Jullie zijn met mij verweven. Jullie wonen in mijn hart. Ga maar eens een lang familieweekend naar Schiermonnikoog. De eerste avond wordt er te veel gedronken, de tweede avond is er ruzie en de derde avond wil je naar huis. Zo is het watlopen uitgevonden. Ik heb tot op hoge leeftijd gebedwaterd. En ik moest onder in het stapelbed slapen omdat mijn broers anders bang waren dat het naar beneden zou druppen. En het is ook niet erg om in de omgekeerde onderbroeken van je broers te lopen. Dat is ook helemaal niet erg. Maar dat mensen die het geld wel hebben jou even willen laten weten wat de verhoudingen zijn. Daar gaat mijn bloed van koken. Nooit meer En waar familie is, daar is je thuis.